مصر يا وسطهم. السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير وبخير. دونك ان شاء الله اليوم غادي نديرو جوله في المدينه التي اقطن بها وهي أوستند. هي مدينه بلجيكيه على بحر الشمال غرب بروكسل، وتقع في المنطقه التي تتحدث الفلامانيه، واسمها بالهولندية أوستند، وهي ميناء بحري بلجيكي مهم. لأوستند علاقات تصدير واستيراد مع العديد من البلدان، وهي ميناء للقوارب العابرة للقناة والآتية من دوفر إنجلترا. يصطاد صيادو الأسماك في أوستند القد وسمك الرنجة، ويزرع المحار بعيدا عن الشاطئ، وكذلك هي منتجع صيفي عصري يستمتع زائروها بالمنتزهات المطلة على البحر والاستمتاع إلى الحفلات الموسيقية في مبنى يدعى الكورسال. هذا اللي وريتكم هو سميتو الكورسال، منه كازينو منه تكون فيه الحفلات، وهو مركز الحياة الاجتماعية بالمدينة. فوالا هذه نبدأ من المدينة التي أقطن بها وهي اسمها أوستند. دونك غادي نخليكم مع موجة الأخبار هذا الأسبوع ببلجيكا. Duidelijk naar zee voor het verlengde weekend. Op het strand van Oostende moet je een plaats reserveren. Voor de volgende 4 dagen zijn er 60.000 dagpassen beschikbaar, 15.000 per dag. Daarvan zijn er nu al 22.000 gereserveerd. Zaterdag is de populairste dag. Dan hebben al 7.400 mensen een plaatsje gereserveerd. Voor zondag staat de teller voorlopig op 5.700 gereserveerde plaatsen. Moeilijk te berekenen, maar de NBS die heeft wel zijn voorzorgen genomen, want zij leggen extra treinen in. Zaterdag, zondag en dinsdag leggen ze 14 extra treinen in. Dat gaat telkens om 14.500 extra zitplaatsen in de trein. Maandag gaat het om 10 extra treinen, dat zijn 10.500 extra zitjes. Dus dat zijn toch wel heel veel mensen dat ze verwachten die naar de kust zullen komen, die naar zee zullen komen. En ja. Laura Van Lerberg, vous êtes en direct de Nieuwpoort où les touristes commencent timidement à arriver. Alors pour que ceux-ci ne soient pas trop nombreux sur la plage, un outil en ligne a été mis en place. Comment fonctionne-t-il ? Alors c'est très simple, cet outil, ce baromètre propose des informations avec des codes couleurs pour mesurer le taux d'affluence, le taux de fréquentation sur la côte. Alors l'affluence elle est mesurée en 4 catégories, cela va de très calme à très dense. Par exemple si le code couleur est vert, cela signifie que le taux de fréquentation est assez faible. Alors cette affluence elle est mesurée en temps réel grâce à l'aide des données mobiles mais également de capteurs. L'objectif c'est évidemment que les personnes puissent s'adapter mais également puissent se disperser à plusieurs endroits à la côte. Alors autre dispositif mis en place par la station balnéaire de Nieuwpoort, ce sont des coachs de plage, qui conseillent à la fois les touristes mais qui contrôlent également l'affluence sur les plages. Alors aujourd'hui, comme vous pouvez le voir, il n'y a pas beaucoup de monde sur la plage mais également à la mer avec l'ouverture des baignades aujourd'hui, mais l'office de tourisme s'attend à ce qu'il y ait davantage de monde cet après-midi et aussi pendant l'été. En tout cas, la station balnéaire de Nieuwpoort est prête à accueillir ses visiteurs. Je vous propose d'écouter Michelle Martens, la directrice de l'office de tourisme de la station. On espère bien d'avoir beaucoup de monde ici à Nieuwpoort, sur la plage, sur les environs. Mais je pense qu'avec notre organisation, nous sommes bien préparés pour accueillir tous les gens dans des circonstances le plus sains et saufs possible. Nous avons installé 5 zones sur la plage de Nieuwpoort, 5 zones différentes avec une couleur et un symbole. Et c'est pour accueillir les gens dans une zone. Quand une zone est bien complète, on peut diffuser les gens dans une autre zone.
Et pour vos vacances, vous avez peut-être choisi l'avion. Eh bien, sachez qu'en cas d'annulation de votre vol, vous pouvez désormais exiger un remboursement. Le risque peut vous coûter une mise en quarantaine. Certains touristes belges n'ont pas voulu prendre de risques et ont annulé leurs vacances. Nous verrons s'ils peuvent être remboursés. Bonjour, nous verrons aussi dans Sur Info 13h qui va contrôler les mesures sanitaires. Port obligatoire du masque dans les magasins, cela fait longtemps que la question fait débat. Le Conseil supérieur de la santé le recommande. Lieu d'action et de détente réservé. Le port du masque sera obligatoire dès demain dans les magasins et centres commerciaux, notamment. Décision prise hier soir par le comité de concertation. Bonjour, bienvenue dans Sur les temps actuels parce qu'on risque une recrudescence de la pandémie. Décision plutôt bien accueillie par les clients qui pourraient être sanctionnés en cas de non-respect de cette mesure. Bonjour à tous, dans ce RTL Info 13h, nous parlerons aussi dans le détail des autres lieux concernés par cette nouvelle obligation et ce que risquent ceux qui refusent de porter un masque. Ce samedi, c'est aussi la fête de la communauté flamande avec déjà quelques déclarations qui ne passent pas inaperçues. Jan Jambon veut 2 ministres, un flamand et un francophone pour certains ministères au fédéral. En spookjes. Dat is wat wetenschappers hebben gevonden op het oppervlak van de zon, met wat fantasie. Het is hoe zij vinden dat de zonnevlammen eruit zien door de lens van de Europees-Amerikaanse ruimtesonde Solar Orbiter. Van zo dichtbij hebben we de zon nog nooit kunnen bekijken. En dat uitgerekend met een in België gebouwde telescoop, bediend door Belgische astronomen. De kleine witte vlekjes op deze beelden van de zon hadden de wetenschappers nog nooit gezien. Ze werden ontdekt door een telescoop aan boord van de ruimtesonde Solar Orbiter. Bijna toevallig, vertelt zonnefysicus David Bergmans die dit onderzoek leidt. We testen onze camera, dus we zetten het deurtje open, we nemen een zonnebeeld, we kijken of dat alles werkt. En het is pas na een paar uur dat het echt inzinkt, dat die beelden echt wel heel scherp zijn en dat er dingen in zitten die we eigenlijk nog nooit eerder gezien hebben. Het is een onverwacht succes omdat de Solar Orbiter pas gelanceerd is op 10 februari en nog onderweg is naar de zon. De ontdekking heeft een Belgisch tintje, want de ultraviolet-telescoop die de beelden maakte is grotendeels Belgisch. Het is gebouwd geweest in België, in Luik, en wordt nu bediend vanuit de Sterrenwacht, Koninklijke Sterrenwacht van België hier. Wordt een internationaal team geleid die dit... Zo werd de term campfires of kampvuurtjes geboren. Uit de kampvuurtjes heb je gummy bears, je hebt spooky fingers, je hebt allerhande gekke dingen, bananen, komkommers. Intussen gebruikt zelfs de NASA de term campfires. En die vuurtjes zijn niet zo klein als ze lijken. Wat we hier zien zijn heel kleine zonnevlammetjes. Die zijn niet meer dan enkele pixels groot. Nu, een pixel of een paar pixels zijn de grootte van België ongeveer. Dus die hele campfire, zoals we het noemen, is iets de grootte van Frankrijk of misschien Europa. Ter vergelijking, het cirkeltje onderaan links in beeld is de grootte van onze aarde. De komende 10 jaar zou de Solar Orbiter ons nog leuke ontdekkingen kunnen bezorgen. En omdat bij de lancering minder brandstof verbruikt is dan verwacht. Zware klap voor de eventsector. Door de coronacrisis blijft er jobs kosten. Nu heeft ook de decorbouwer van het dancefestival Tomorrowland het faillissement aangevraagd. BM Projects uit Willebroek. In 1 week tijd vielen al hun opdrachten nationaal en internationaal weg na de uitbraak van het virus. En ook toekomstige projecten blijven onzeker. 14 werknemers verliezen hun baan. Tomorrowland is groot geworden mede dankzij de altijd indrukwekkende sprookjesachtige decors. Dat uitgerekend de bouwer ervan nu het faillissement aanvraagt, is symbolisch een zware klap voor de hele eventsector. Maar er was geen andere uitkomst, zegt de zaakvoerder. Inderdaad, de coronacrisis heeft ons de das omgedaan of was het niks geworden. Werknemers in de sector werkloos thuis. De onzekerheid over de toekomst is compleet.